Ja, nou, we beginnen bij diezelf. Nou, dan gaan we naar die Heid en Mem. Dan stap je verder weer om, dan komen we bij Imke Douwers-Kingma, Treintje Kundersma. Hendrikje Hendricks? Ik denk dat het ze gaan wij beter wisten dan dat ik het al in een hoop papier Ja, had. ja. Dus, Zie men. sorry. Dat is zelf een fout. Hey hoi! Ik zie je mal denken, ga, wat dit zijn nou weer in die BM? Dat zie ik even uitlezen. Deze pleinpraat gaat over stambiemen. En een stambiem is een soort illustratie van die familiegeschiedenis. Zie maar naar dit plaatje. De stam. Dat bestaat ik en de takken binnen alle generaties. En ik ben wel nieuwsgierig, hoe ziet mijn familiestambiem eruit? En ben ik bijzonderheden? Wist je wat een stambeem is? Ja, een beetje mijn familie en zo toch? Een stambeem, ja, dan zitten al je namen in van die familie. En wat kerst hij mooi, een stambeem? Dat weet ik eigenlijk net zo goed. Als nou heel lang waarom in de tijd was en die een hele stambeem uitzichtje was. Hoe dus dat? Eerst beginnen bij die zelf en dan naar die heid en mem en dan naar die beppe en dan naar de heid en de mem van die beppe. En dan kun je die hele familie weer terugzien als terug in de tijd hoe het kinderen. Dus eigenlijk gewoon stapje voor stapje, generatie voor generatie, weer Ja. waarom in de tijd. Ja. Ik ben nu bij Gassebeerda, bij het historisch reisbureau van het resort. Maar wij gaan net op reis naar het buitenland. Nee, maar ik neem die wel mee op reis. Maar dan wat meer tot de tijd en tot die familiegeschiedenis in. Dus die geschiedenis die begint bij die en dan gaan we naar die Heid en Mem. Nou, ik ben Heid en Mem, hun paken en beppen of die paken en beppen. En zo gaan we iedere keer een paar stapjes verder. En zo krijg je een hele grote stambeem. Oké, mijn stambeem. Waar beginnen we? Nou, ik ga spul voor die mijn om. Zo, een kluwen jen, een post-its en een scheren en een stift. Ja, Nou, en dan geven we mee aan de gang. want Gassero hier staat het hier nog van mij zacht. Ja, zeker. Ik had hier al keer op papier staan. Dus dat lees ik aan voor die voor. En dan schrijft u de naam op. Nou, en dan krijgen we een grote stambeem. Ja, nou, we beginnen bij diezelf. Nou, dan gaan we naar die Heid en Mem. Dan stap ik verder weer om. Dan komen we bij Imke Douwers-Kingma, Treintje Kundersma. En even liken en abonneren. Het is nog een hele puzzel vanzelf. We beginnen mooi. Guys, mooi maar het jaar werd 2002. Nu hebben we hier een stukje van mijn familiestambeem, maar nu ben ik heel nieuwsgierig. Binnen er ik bijzonderheden. Ja, vanzelf. En ik denk dat het die bijna zelf wel opvalt. Hè? Want als je naar Sjust, Ja, Hendricks en Geiskes. ja. En vooral de Geisken-naam, hè? Want dat begint bij diezelf, de best verneem naar die beppen. Nou, hij was eigenlijk juist dus dat het iedere keer een stap oerslaat. En dan komt er weer een Geiske. En dat is een soort van familietraditie geworden. Dat ze vanuit de allereerste begin die ik weer rondvinden koer, dat die Geiske reis in 1688 in werden. Dat is bijna 300 jaar in. En daarna hebben ze iedere keer betocht van een van de band, die vernemen we dan naar die Geiske. Ja, alle beppenzezers. Tot aan die dag. Ja, Nou, en iets oors wat me heel bot opvoel, is juist van die bakken waar ze bij komen. Dat leidt alle keer een beetje ten zuiden van Ljouwert, in dat gebied. En dat zit alle keer heel dicht bij elkaar. En wat bijzonder is dat zelfs je zelf nog, en dat doe ik, ja. je ben je nog in Jorvert, nou Beers, Jorvert, Jellen, dat leidt alle keer vlak bij elkaar. Ja, dat kan je rennen. Dus je bent net heel bot Nee. tot Loon heen verhuizen, zeg maar. Nou Gassen, we ben je net helemaal toevallig denk ik. Hier stiert van alles opslaan en werkvolle wat. Dus ik denk dat zo hier voen heeft hoe het mijn stambeem in de kost zit. Klopt dat? Ja, zeker. Dus is dat dan wel. Hè. Dat zit hier vol met kosten en boeken. En ik heb hier ook een boek erbij gepakt. Dus een heel oud cirkenboek. Zie je, en dan zie je al wel, dat is al met een handskreun. En wat ze in die tijd dienen, dat wie als mensen trouwden, of wat er een ben geboren wie, dat werd doopt in het kerken. Nou, en dat scheuren ze hier dan op.
En daar zijn al die namen die we ze straks in die stambeemdel zetten ha. En alle geisjes die kun je hier weer omvinden. Zo gaan we dat doen. Dat is wel echt een oud boek. Het is een paar 100 jaar oud. Oh, Zo, ik ga een bijzondere figuur voor nog, hè, want we zitten hier bij Gijske Rijms. En die weer trouwt met Douwe Imkes Kingma en de heid van Douwe Imkes. Dat weer een bijzondere figuur. Hè, want die is squallenmaster en dwarpsruchter in Beerswest. oké. Maar zo'n dwarpsruchter, is dat al zo bijzonder? Ja, dat we in die tijd wel, en ik voor u is helemaal vanzelf, hè, want we kennen alleen maar de ruchters en de rugbank en de advocaten, was dan speciaal naar Tam moest. Nou, die meesten die worden ervoor gekozen omdat ze dan wat toeker en wat slimmer waren dan de rest van het dorp. Oh, daar heb ik het van dus. Daar zit het in de familie, denk ik. Oh, ja, dat is slim. En wat die mannen dienen, dat we eigenlijk rucht spreken, weer ruzies en geschillen in het dorp. En dan is er wel contact met de hegere heren van het gebied. Maar ze moesten daar dan helpen en uitzutselen, Jan. We hebben nou dus oer meester Imke Douwes uit section 53. En dat is de huid van Douwe Imkes. En Douwe Imkes is de man van Gijske Rijms. En hij weer squalmaster en dwarpsruchter. Oké, conclusie. Zitten er ook bijzonderheden in mijn stambeem? Jazeker, er zijn een heel protte Gijskes en al heel lang lien wie die namen er. Heel gek, ik dacht dat ik een hele unieke naam hier, maar blijkbaar dus net. En verder zit er een dwarpsruchter in mijn familie. Ik wist ook net iets dat bestond, maar wel heel vet. Dus, vergeet net te liken, te abonneren en een commentaar te zetten. En dan zeg ik je de volgende keer. Doeg!